Welkom en leuk dat je weer sjoggen naar de DBO-show. De enigste show over Friezen en hun auto's. Wij gaan nu een doelleesblokje om bij Lars in Borkum, een van de Alve sterren tot steeds. Hoi! Hey, kom erin. Zo, nou de wien wel. Ja, Wat is dit voor ruimte? we zijn hier in de oefenruimte van de Paupers. En hier oefenen we altijd voor Rock'n'Roll. Dat is geen band. Nee, Rock'n'Roll is een organisatie die voor jeugd in Warkum en omstreken muziek organiseert. Dus je oefent niet meer altijd. Ja, hier staan de versterkers en de drumstel en de zanginstallatie. Waar we dan altijd dwaande binnen om alles een beetje op toon te krijgen. Maar wie ben je natuurlijk voor die auto? Ja, precies. En ik zeg hem op boeten staan. Zullen we er even naar shit? Nou, hartstikke best, door. Praten we dan even verder over die muziekcarrière. Ja, nou, hartstikke Oké, goed. nou, zullen we even naar de auto? Ja. Nou, dit is de auto. Dit is de auto. En ja, daar kunnen we wel een blokje mooi om, Joert. Ja, nou ik wil eerst even weten, ik wil eerst wat meer van de auto weten natuurlijk. Ja, Ik chef van alles. ja precies. Twee horens. Er zitten wat horens op. Die komen uit Engeland. En we waren met twee kameraden daar op vakantie, met de Ja. auto. En toen trof een man, mijn oude loods. En die hier al je wat rommel en die verkocht al je dingen. En die zeer zijn auto en die zei van, nou, daar moet nog wat bij op. En toen kwamen we maar die horens erin. Dus we dachten, nou, dat is wel heel vet vanzelf. Ja. Dus die hebben we er toen direct maar opgeschroefd en de rest maar die horens op de auto door Engeland rijden. Leuk. Ja, Maar het is dus echt een versierauto als het ware. nou ja, een versierauto net zozeer om vrouwen maar te versieren, maar Nou, wel leuk nee, om... oké, maar wel, als wat zin komt, dan zet ze het erop of plak ze het erop. Ik zeg al je stickers, zeg wel. Precies, ja, al even wat stickers en dingen. Dan, als ik wat chin kom, dan denk ik, hey, dat is leuk voor de auto. Ja. En dan zetten we het erop of dan plakken we het erop. En ja, van alles wat. Ja. Ja. Nou, leuk. En had je een favoriet route die je altijd riest? Ja, ik vind het altijd wel mooi om door Gasteland te rijden. Ja. Als je langs het Isomar riest of langs de bossen daar, dat is hartstikke mooi. En vooral mooi dit waar van Joert, dan is het een mooi stukje om te rijden. Nou, zullen we dan even een doellijstblokje om? Hartstikke best, doen Doen we we dat. dat. Nou, wie krijgt in de oefenruimte, hè? Ja. Kun je wat meer vertellen daarover? Ja, maar Rock'n'Roll ben we altijd wat druk waanden. In de decembermaand doen we maar het maatje van muziek, Ja. het evenement. En, ja, dat is eigenlijk heel uniek. Mooi 54 muzikanten hier dit Warkum en omstreken. Dat we, nou ja, de naam zei het al, rock en lol, dus een soort rockmuziekmaatje en een soort lol hebben. En ja, dat is eigenlijk wel ja, iets typisch Warkums, dus dat is Ja. wel heel leuk. Ja. En wat voor onderdeel had je? Wat doe je in de Ik, band? Of in het... Ja, ik speel hier zelf basgitaar. Oké. Ik zit in een organisatie, als manager van alles. En daarnaast durf ik nog ja, zo nou en dan een poging tot jongen. Oh. Dus ja, eigenlijk van alles wat. Oké. Ja. En haast ik een cd bij die van rock and roll. Ja, nou ik heb de muziek zelf net, zo nou in de auto, maar ik kan wel een muziekje opzetten wat ik altijd wel in de auto on heb. Dus ik zal even zien dat de cd erin zit. Dan Oké. zal ik hem onzetten. Ja. Ben benieuwd.
rieden we nou ergens in? Ja, we rieden nou, vind ik tenminste, nou het mooiste plekje van Friesland. En ja, daar heeft ze gewoon een ontzettend mooi uitzicht door het IJsselmeer en het water. En ja, tenminste, de Simmers, daar kan je vooral heel mooi zitten en een rustig biertje drinken met vrienden. Ja. En, ja, voor mij is dat het mooiste plekje van Friesland. Dus vandaar dat het DBO'tje dat ik langskomt. Ik ben benieuwd. Ja. We zijn er haast. Ja, door het nog eventjes en dan binnen. Dit is het plakje. Wauw. Tenminste, wat ik vind het mooiste plakje van Friesland. Echt mooi. Ja, het middenste klif. Dus ja, hier zitten we dan Simmers, mooie kameraden en vrienden op het strand, mooi potje bier en ja, kampvuur en verbranden. Ja, echt mooi. Ja, Mooi uitzicht. precies. Ja, kijk, het IJsselmeer van de ene tot de andere kant helemaal sjen. En als het wat helder is, dan ja, wat te gek. Wel fris. Ja, precies. Nou, als lid met een potje voetballen, dan krijg je het misschien wat warmer. Voetbal je? Ja, Oké. Ja, dat begint. Dan krijg ik misschien warm. ja, wie weet. Hartstikke mooi dat we het even al hier konden zien. Ja, daarom. En nou, ik Ja, vind het leuk om zo je wat te kunnen vertellen. ja, nou we zijn er alweer haast. Nou Lars, hartstikke bedankt Ja, graag voor die gedaan. iepenhiet. Ja. En dat we die auto even mochten zien. Hartstikke best. Maar het zei ook nog nooit een aparte auto hier zien als dit. Bedankt. Hartstikke best. Vind je nou dat Lars de mooiste of apartste auto had? Stem dan op hem via de social media. Wij binnen de volgende week weer in een oordwarp of stad. Maar een oren gast en natuurlijk een oren auto. Tot volgende week.